Een ezel wordt nooit een paard, maar sa assis skrifi. Burikino Malaysi. Dan we biggen paar alle den dekkelisten sa subscribe. Alle den VIP'ers met bedoel de man die vaseline no de. If na Hazard, huis van bewaring out of nieuw gebouw. Santa Bommen, Doisy. Dit meid sa vast na vlijt. De committee, san tuned in. De bouwvakken, de radiator reparateurs, de monteurs, de pipefitters, handlangers, vakman, schuurman na tegelzetters. Zo, weet je zien. Na adekoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, tapadek. Eindelijk van Brian B. Kim een kans. We zingen samen met Scrappy Wee. Dat want een kans om vertaald of omgezet in het Surinaamse tong Sernantongo. Dat bedoelen we okassie. Jim een kans. En tegen okassie, dan kan je denken dat na de platen label. Nee, dat na okassie werkelijk. Maar wanneer we praten over wang okassie, één kans, dan hebben we het over een organisatie, nee, een stichting, die kijkt in de richting van de mensen met een beperking. En dan ben je nou weer die tune van Kenny B zingen toch? Tak otengado saki metigi guasimang. Zo, wat bedoelen we daarmee? Wanneer gaat God jagen voor de melaatse man? Zo, dus dat is letterlijk vertaald. Zo, maar eenmaal we tak over guasi, zijn we sapelijk melaatsheid dat we vervanging naar een guasimang als mens met een beperking. Maar dat willen ze ook niet. Dat zegt Anil Kunchbihari op de herdenking van het jubileum. Dat we taki een 10-jarig bestaan voor een stichting. Wat occasie en ze willen het zelf doen. Net als doe het zelf, begrijp je? Want Arki, Luku, Shi, luister, hoor, begrijp, kijk en staver. Naar zeggen van Anil Kunchbihari, dan willen ze van een stichting naar een holding. Dat want taki, de wan horengi denk, nee, de wan zitten potty. Want soms, de meisje wan mens met een beperking als een mens minder. Dat want taki, continu we wan pepepepe ding. Continu we wan take care of ding, alsof ze niet voor zichzelf kunnen zorgen. Daarom ik me kan ik heb vrienden met een beperking. Ik heb vrienden, punt. Je beperking is punt 2. Je beperking is niet belangrijker dan jou. Je beperking is niet deel van je naam. Want je bent ook deel van die samenleving. Zo. We Arki, Luku, Si, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen voor Anil Kunchbihari. Dan heb mij start naar een online lessen voor alle mensen met een beperking. Omdat naar zeggen voor Anil Kunchbihari. De behoefte die de aanwezig naar de mensen met een beperking. Om ook deel te zijn van de samenleving. Maar is dat vast aan een gotok. Im tankonima, thema leer, im tankonima. Ja, im tankonima. Je moet slim blijven. En daarom komt Anil Kunchbihari, voorzitter van de stichting Wan Okasi, die binnenkort wordt getransformeerd naar een die wordt getransformeerd naar een holding. Als je begrijpt wat ik bedoel, dan ik berekenen naar de mode business. Want tifkeba, de meisje mens met een beperking, vroeger hoorde je een gehandicapt mens. Maar handicap wil zeggen, dus je bent niet goed gegroeid. Begrijp je? Dus nee, je bent niet goed en dat kan je niet bedoelen, toch? Zo, dat toen heb je een invalide mens. Maar tak invalid, ik vertalen letterlijk, dat want tak het is fout. Ben je fout? Nee, je kan niet zeggen een mens is fout. Een fout is menselijk, maar niemand is fout. Dus dat man komt op een woord, een mens met een beperking. Zo, nee, dus nee, in verstaan zijn. Duidelijk zou je bedoelen. Maar dat de man bij maar ook toen ik op chimpies man. Want je zag ze bijna niet omdat ze zitten in een rolstoel of zo. Maar de tak de nou aan de beggy chimpies man. De komt voor de business man. Dat na zijn Anil Kunchbihari en leg uit. Kom niet afvallig met de constanver. Want ook Uratik Ramsaran, de minister van Sociale Zaken, was aanwezig op dit 10-jarig bestaan voor een organisatie, een stichting. Wat occasie en daarbij mocht hij aanhoren van Anil Kunchbihari geeft aan dat een monitor nosari. Dat Amoni die concrelaas aan tegemoetkoming aan uitkering, het is bij lange na nog niet genoeg. Want het was eerst 3,25.
Ik zag lang de beste timing belt te wachten. En daarbij konden ze het niet op tijd ontvangen. Wanneer, ik zal niet zeggen bij die voor. Dus gewoon een taxi en dadelijk worden mensen boos. Maar Arkino, die metegi dat een mens met een beperking is gewoon een mens. Nou, als ma, lek you a firi, a denki, a be ogri edutu. Ja, a be ogri. Ze zijn soms zo, ze hebben ook een paar fantasieën. Dus doe niet zo, begrijp je? Je snapt wel wat ik bedoel. Dus dat betekent ook de man aan een beperking is verliefd. Is heel normaal toch? Ja toch? Maar de Arkische Anil Konchbihari, ik geef aan dat eigenlijk volgens een huidige steunverlening komt niet een doelgroep, dat is die doelgroep gedwongen om single te zijn. Dus kijk, sommige dames schrijven op Facebook, happy single, isabi toch, independent lady, we moeten tegen de one man graag hier, hè? Nee, boxside, kom naar Canada maar af met boxside even. Ja, nee, dan make de compleet happy single gi. Dus ik berekent dat de mens met een beperking, no one doe gedwongen happy single. Het kan niet toch? Want Anil Konchbihari geef een voorbeeld. Bij 2 mensen met een beperking in het huwelijk zijn getreden. En die uitkering van die man is stopgezet. Waarom? Omdat je niet getrouwd mag zijn. Dus wacht, je mag niet gelukkig zijn als je een beperking hebt. Dus zij na Kondre eigenlijk jongens zo. Dus naar zeggen voor Anil Konchbihari. Dan maar actie opheldering. Overatorie. En dan maar tak morlof voor een sentiment moest komen te wanen. Maar het is sowieso niet de bedoeling. Dat de man moest dan is don herde het type briefjes uit om donaties te vragen. Maar ze willen zelf hun eigen productie hebben. Daarom ik een ombouw ode van een stichting naar een holding. Zo. Jij sa tekening en valvo. Da, pa, dek. En dan im gebareken taki. Yogi roept minister Riyad Noor Mohammed op om minder te klagen en meer te dragen. Want continental telkens dus maar het over problemen. Pe passimus asfalteer, passimus krabu. Dan wil je het taki. Minamoni. Namoni, maar dat piamonde, waar je piamonde. Zo. Je leest a tekening en Volvo in Biggie Ossof Kondre. De Nationale Assemblée. Bij alle sansan gebeurt tussen Atumuk Humak gebergte. De Atlantische Oceaan en de Marowijnen. Nee, de Atlantische Oceaan en de Marowijnen en de Konantijn. Schuiver is hij. Bijna mijn broer soms. Arkino. Tak atore taki in Biggie Ossof Kondre. En isap taki baka die ukis a extra hemelwater. Da heerser nang besung. En die ser nang be konsungu. Ta omes maar bij actie reserve taki. Wat gaat die minister doen? Maar je weet, om zaken uit te voeren, dan moet je wel de nodige middelen hebben. Want if a sentiment no de, you know maar hoor een inschrijving. Zeep je eigenlijk jongens zo. We arki, luku, si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen voe. Assembleelid Mahinder Yogi uit Saramaka. Dan mag geef aan dat eigenlijk unom kon doen. Lek sobung uno Sabrina tak werkelijk aan monitor. Is geen geheim, we weten het. Maar wel wat een probleem is, dat niet de oplossing kan zijn. Tak na telkens, Jeremia tak monitor no de. Tak uskeer, tak serna na moni. Tak uskeer, ni uno ma piru TV. Uskeer, awatra de na dipi. En ta watra tas dong, awatra utingi. Deskeer, zo. Jelle, sa tekening. En Volvo. Da, pa, dek. Ook toe onder de hamer in een begrotingsbehandeling. Dan kwam minister Bronto Somoharjo aan het woord van Binnenlandse Zaken. En de man vindt dat isap tak so lang Bronto is ala de minister ka hoor den betu. Pas so lang Bronto kong. Dan direct war na di pia. Bam bam bam. Batman pesia. Session na di pia. Sampasa war na di pia. De war ina di pia. Want im ko bereken taki so lang alek Bronto doro. Da gerlek Melvin boven bloeddruk kring. Agerlek parmesrek is lage zali. Agerlek manet sang ai ekomorop fini. Begrijp eigenlijk aan mij terug Hong Kong fui. We arki luku si luister hoor. Begrijp, kijk en verstaan. Hoe ben kon Jeremia? Tak ook toe Tashana lusje bestellen vraag. Gewoon niet uit bemoeizuchtigheid. Niet dat ze mensen Tory wil weten. Maar gewoon, Isabi, uit enquête recht. Want volksvertegenwoordiger. Je moet zeggen onderzoek zijn. Je kan kon dat je tak, no mo. Want dat vraag ben ik gesteld. Als de minister Bronto Somoharjo nog steeds president-commissaris is van een bedrijf,
Want dat kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Als minister mag je geen nevenfuncties. Nee, dat je die functie van je neef niet mag hebben. Maar je mag geen andere dingen erbij doen. Even lees een tekening en volvoer. Zou je taxibedrijf zo. Maar dan heb je berekend dat toen Bronto begeeft aan dat een ezel wordt nooit een paard. Dus ik kan Luko Shrek. Isaba pispe Shrek nanga donkey bij dringa magic potion toch? Isabi toch? Happily apple after of an apple after of happy apple after. Anyhow, je begrijpt samen bedoel toch? Zo. We anator dat hij. Want nou kan trak Shrek has to frek. Want we hebben Shrek kies een nieuwe positie. En tak Shrek. Dan weten jullie wel wie ik bedoel. Maar dan arkino. In asem tordisi. Dat dape in bigi osef kondre. Dat minister Bronto somo harjo begeeft aan. Dat ama setting. Tap papieren bij de notaris. Bij de notaris. Dat alles is afgedragen. En dat er geen deel en onderdeel van die organisatie, het bedrijf, meer is. Dus Amataki, kijk hier. Lees a tekening en volvo zo. Maar dan heb je berekend dat je sang, geachte lid sang, een verdachte lid adien, bij actie dat waarom wordt die rente niet betaald? Maar dat Sean Benda, de no-nonsense guy, like van de Sabama. Amatang amai smeripchi nonsense. En hij is nonsense allergisch, dus amango lukutak wakti. Sana nonsense zij gebeurt eigenlijk. Uit onderzoek van Sean Benda, de vermoeden kon ontstaan dat de man zijn fetty van rente pai. Dus eigenlijk de man jou was aan nijni, begrijp je? En de man tapakade en lees a tekening samen met taxibedrijf. De man dat bij onderbong Rotterdam de ook toe scherp voor begrijpt dat hij wat sane gebeurt dat. Want stel je voor, me no len you money. Maar me len wan matif me money en a matif me dat len you a money. En a man moest kiezen wan rent of you. Dan me die eigenlijk no abdeel fatori ook een haasti paya rente go paya mano. De ernste go paya mano. Hij maakt me denken aan Tori van een dame die op Flora woonde met een heer in een huis en die man betaalde elke maand huur. Heel lief van hem, een zorgzame man. Want die met mama flash. Amata kan gewoon naksan broken dat met meneer Assan ne los op zo. Amatak deko, zei die ken heb sa. Na 4 jaar ik ba me pay huur. Isap sam ko ontdek. Oso na fe ma. So. Da ala mo ngay rigera ngami. Ga die huur betalen, betaal huurmoney ja. Dalke eigenaar ko doe eigenaardig. So. Je leest a tekening en volvo. Dus dat Sean Benda. Als volksvertegenwoordiger. Jaratori is onder aandacht van de president. Dat president, maar waarom denkt u dat bepaalde maatje effectief van rente pay? Agerlijk daar rente paisandu. Lek de master ook kiezun sing wasan naini. We zijn de bondholders van Suriname. Want er zijn ook Surinamers die hebben geïnvesteerd in dat van Oppenheimer. En ook een deel van die rente moeten krijgen. Dus als die rente betaald wordt, dat is wacht die samsa. Dus de president legt uit dat werkelijk uit dat ecologisch onderzoek is gebleken. Dat wel of de afkwart Saka Sebervaat laatste plannen voor Akumak huis eigenlijk de teka money van Kondre. Dat de gebruik ammoniat voor investeren pot in Oppenheimer voor lenser na asem money voor Sernang. En dan nu willen ze die rente uit dat gestoten. Mi gado. Echte, zeg voor God. Mijn God, man. Oh. Je leest a tekening en volvo. Daarom ik a president taki. Ano alla lange anu na vriendschap. Maar tegen tigre rigeri. Na vrede. Of na angre kering. Na roof awanko roof. Zo. Je leest a tekening en volvo. Ta. Pa. Dek. En hoe kan het anders? COVID-19, check die statistiek, zijn de laatste stand van zaken. En het gaat nog niet de goede kant op, want de maand wordt steeds dodelijker als we het goed bekijken. Sinds een update, ze ook kiezen, dat aantal COVID-19 doden kon stijgen naar 10. Begrijp je? 2 zijn gisteravond in het regionaal ziekenhuis Wanica, zijn daar komen te overlijden. Vandaag 3 personen gestorven academisch ziekenhuis. SIH, 2 patiënten. Overleden diakonesse, 1 Mungra Medisch Centrum, 1 Slaans Hospitaal. Terwijl 1 zieke thuis, het leven heeft gelaten. Laat me alvast beginnen door iedereen die een geliefde heeft verloren
te condoleren en ze sterk toe te wensen in deze moeilijke dagen. Maar daarmee komt het aantal overledenen aan COVID-19 in deze maand al op 175. Ai boy. Binaibri, bijna no zo. Dus in totaal, het aantal mensen dat is komen te overlijden aan COVID-19 sinds het virus landde in Kofferja in Suriname naar 477. Maar de Arkino ICU is gevuld tot de rand. Fully loaded. 35 personen. Aantal mensen in het ziekenhuis 252. Aantal overledenen betekent in totaal naar 477. Dus daarom ik me doe een belief beroep nou tapu. No mek don korju. Lek fa kobi besingen in a. Sabi toch, you know mo krij. You know mo krij. No mo krij. Nee, niet alleen niet huilen. Maar laat je vaccineren. Zo. Zodat we niet meerdere problemen blijven creëren. Even lezen tekening en valvo. Zo. Daarom met hij. Weer je mond en neuskap ter alle tijden. Want in geberekend dat voor elke DNA-vergadering worden de DNA-lieden geswapt. Dat want dat je de mij steek je door. Sane gweni no zo. Sane gweni goro. Dat me bedoel ja. Dus het kan niet goed zijn voor je gezondheid toch. Want Melvin Bouwvan had er alvast moeite mee. Dat sane gweni en golo. En goro, dat bedoel ik ja, 2 maal goro. Dus dat berekent dat na situatie. Penode akkoord in Saoede om de allemaal super voorzichtig. En dan moeten we meer, ja, steeds meer maatregelen nemen om onszelf te beschermen. Zo. Maar in Biggie Osof Kondre, dat was de vraag ook gesteld door het geachte lid Belfort, dat Fasan kan tak asana ef me nawane teke na vaccinatie. Me nawane dadelijk ere musu wani. Zo. Bij bread en potty botro. Zo. We arki luku si luister hoor begrijp kijk lees aantekening en stamper. Er zijn internationale wetten en conventies volgens het BIPO-verdrag die het onmogelijk maken om iemand te dwingen. Ja. Om iemand te verplichten om zich te laten vaccineren. Het kan niet, het past niet. En zijn laatste wang. Het hoort niet zo. Maar arki bedrijven behouden het recht om hun personeel, klanten en businessrelaties te beschermen door jou ook te kunnen verplichten om voor het betreden van het gebouw een PCR-test te doen vlak daar. Begrijp je? Dus BOG, de lid dat je steek je door, like van een radiatorreparateur en check luku if den kortjes doty. Dus de mij check luku if den kortjes fever stop. Soet sango in den kortjes voor check luku if dat je zo radiatorvloed bij vast zit. Je snapt wel wat ik bedoel toch zo? Je leest een tekening en volvo. Dus dat in Biggie Osof Kondre. Dat de man begint taki over de mogelijke te nemen stappen voor versnel een vaccin. En zorgen dat we een situatie komen waarbij menig een ook is gevaccineerd. Zo. Je leest een tekening en volvo. Decologisch bekeken. En dan kan de jere voor een PPK. En dan neem van PPK, if you know een wapenkenner. Dat is op taki, we bedoel, Wan Walter. Ja, want soms te je bepaalde toren schrik. Want die mikisa app, usap tak mina man va dek. Dus mikisa app vroeg wa matay mi deko. Sam pichi bam kon pichi bam. En sam piki bo. Sam sa takangami. Mi dak soort se amantak basal straat. Mi tak ja, dat zeker na a shooting range. Dat pe isabi toch North Indoor shooting range. Pe je go, isabi toch pe Sunday, Gunday. Oké, maar no Sunday, no man de Gunday. Dus zo me contradict tot Gunday. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo, maar dan matay mi nee deko. Nee, en dan a shooting range. Sam pichi bam, kom pichi bam. En sam piki bo. Van je bedoel. We arki, luku, si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Dan gelijk, me denk aan toespraak voor een minister van Arbeid. Die begeeft aan dat u op een probleem. Het aantal suïcidegevallen, dat want taki, een aantal smadi etek de egi libi, we zijn de 4e in die blok. Want dat if we naar reis, una 4e kondre qua bevolkingsdichtheid naar een aantal zelfmoordgevallen. Dus dat heb ik berekend dat want taki, in Sernang wabif depchi trafasang ausrif. Es if je de boenanga wasma, af en toe Lucas mag gewoon de accent. Fa ego na ngay. Ego tok.
Alasan, isabi to no las bribiere voor sande takangami, isabi. Dus laten we een beetje meer op elkaar letten. Laten we echt een beetje meer op elkaar letten. Te kipje zo notitie van makandra. Not nape hoigri makandra te kik tapsma wat jullie binnen moroboom. En daarom met mijn vrienden takangasma. Omdat alles aan voor asma libi. We tekelijk entertainment. Ino jere samsam. A jonge luseng. Ai, pinale kwa dagu. Bel me if I don't call in 100. Meisje, ik heb niet. Maar je longo bellen wat tras. Je pot 100 SRD bel te goed. Voor bellen wat tras ma. Voor je atori. Tak was ma beko zoeken 100 ayu. You afkwart saka gebongerde bitter dat je bent. Je begrijpt wat ik bedoel toch? Dus dat nou een pis mentaliteit voor onlijksternamang. Waarbij we in staat moeten zijn om elkaar op te vangen. Want anos schreef na noa smafes ede. No tu kan naka alasma door. Daarom is krek die meer tori. Met jammer sari tori. Maar Walter alias Wette. Soort Walter je bedoel. Na Walter sa grandpa. Ja na Walter dat die amen. Hij is er niet meer. De kleinzoon van de president, de zoon van Dino Bouterse, heeft de hand aan zichzelf geslagen. Daarmee bedoelen we Taki Amatek en Egilibi. In wat politioneel onderzoek zijn verricht. Ben me voor ben druk. Wat miljonair kon dapen. Isabi, me voor spang. Je ziet wel kot mondje vorm de dapen. Want toef denk, Isabi, kijk, Isab. Want toen massa lop neng, altijd de aanwezig toch. En mi wani lop, mi lek va angama lop neng. So, lek va andoma lop neng. Dus dan berekenen ik dat akkoros baby gedap. Akkoros dat niet te zuinig. Je moet berekenen dat Walter Bouterse, kleinzoon van de ex-president Desiree Delano Bouterse, heeft zelfmoord gepleegd. Hij schoot zichzelf met een vuistvuurwapen door het hoofd. Het ontstielde lichaam is aangetroffen in het pandtappie in een party aan de Basalstraat. Dus hem geberekend dat hij was maar die bij op een afspraak aan een bouwwali. Dat kan dat zitten timing bij de Walter net door het die. Dat is maar op onderzoek uit om te kijken waar hangt bouwwali. Maar hem geberekend dat is maar ontdekt dat nee in en uitschot. Broeiadores, commodores. Dus namens een totale decologische dienst. Na een faculteit der decologische wetenschappen. Dat we condoleren familie Bouterse. En lek tapadek. En me condoleer a hele manier. Omdat anders aan een makkelijk moment die nou was, maar omdat u allemaal na libisme. Ja toch? U allemaal na libisme. En vanuit a ook dat je dan zeker taki ook to a president bel condoleer a ex-president. Ja. Dat weet niet, den jamu edef misabasan dat die. Dus unaf tek nou aanstoot, voor kom ik nou een enkele sensatie op Facebook. Is jammer. Isabi, maar sterkte aan de nabestaanden, sterkte aan de familie. En meku allemaal tekipje som moro notitie voor makandra. Omdat in een sapsana was maar een gemoedstoestand, maar als we in die samenleving in een intermenselijk verkeer, en voor let op tje som moro tap makandra, u tekipje notitie moro of makandra, dat kan ook kan voorkomen bepaalde sani. Maar sari tori, want de 26-jarige Walter Bouterse, alias Wette, heeft zichzelf van kant gemaakt. Saritori. Decologisch bekeken. En de boy Cheleswaar. 3 jonge mannen verbrasten gestolen geld. Arkie zijn gebeurd. 3 jongens uit Para. De kof Mickey baby zonder. Wat zou de kof doen? Onder wie? Een 12-jarige kwamen naar Paramaribo met gestolen geld en hebben dames betaald. Begrijp je? Asana di do office 57. Sanek afus konsiwan 350. Den baya baka pataka no $1. Oh appartement. So money de die do. Dus ze hebben al die vissen gehad. Ze hebben betaald voor al die vissen. Kibbeling erbij. We arki luku si luister hoor begrijp kijk en verstaan. Ze dronken en ze aten flink in een appartement en brachten tijd door met wat vrouwen. Dus de boy chillen zwaar. Arkie zijn gebeurd nou. Was zekere Lorenzo M. Go pota uroko voor mek wan valse sleutel. En be kan breken in go iwan voertuig. Tek wan bedrag van 50.000 SRD. Mi gado aan een spot chillen den boy chillen.
We arki luku si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Uit abanku, doe zondati. Dan volgens mij, aan op typisch de boy die gaan aan banku. Want aan op is volgens mij, na continental. Dus aan de one, alukule de dames, kon de dames, nyama banku, de lekker heer banku. Nee, abanku nog ba. Gelukkig abanku nog ba. De moeder van Lorenzo M. heeft intussen 30.000 kunnen terugbetalen aan de benadeelden. Dus dat hem berekend taki op basis van artikel 54a, die bij de ingediend. Fuka luku even vrijstelling, de kakisa vrijstelling. Jullie zijn tekening en valvo. Dus jongens, tieners hebben 20.000 verbrast in een kleine korte periode. In een kleine kamer. Wat speelden ze? Je bent playolo met die. Lolo, lenguini. Zo. Jullie zijn tekening en valvo. Decologisch bekeken. En tegen nanu nanga trasmasan. Im look banga konkrumang. Im geberekend taki. Vrouw in moordzaak buitenman vrij. Wat is er gebeurd met binnenman? We arkino. CL. Die voor de moord op haar buitenman was aangehouden, is maandag in vrijheid gesteld. Dus vrijstelling, ook is een vrijstelling. Haar halve kat, Raoul Lobo, diende het verzoek in. En je kent dat artikel Kwaima Saneng 54a. Arkino. Wat hem geberekend taki. Het ontzielde lichaam van RS werd aangetroffen daar aan de Kanangalaan. En toen tak Kanangalaan in abirti voor Paramaribo Zoo. Want af vermoeden bende dat RS bij op een relatie naar Adame. Adame zit in Kong. Richt daar also in. Bij wat wagiga man. Dus nee, dat volgens mij. He had the magic stick. Wakti of the magic lick. Of den toe. Ama bouwen magic in geval. Een of ander magic. A boy bij Abi. Wat hem geberekend voor een vrouw. Spend zo mijn monitor op je ventus. Dat wat taki. Zij lolo zo. Als we die tiki nice. Tongo Nawasi. We arki luku si. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In Asak disi. Er is ook de man aangehouden. Dus unasabi als hij waarnam in die functie. Want sommige mensen begrijpen het niet. Zolang je waarneemt in een functie, maak je geen recht op pensioen in die functie. Je leest aan tekening en valvo. Ready see. Ben de adecoloog. Afgestudeerd wat decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, tapadek.